Minister-president Mark Rutte had geen goed woord over voor de mensen die daar aan een weekend anti-Zwarte Piet demonstraties versteurden. Dat gebeurde onder andere in Ljouwert. Dat vind ik ernstig, omdat iedereen het recht heeft om te demonstreren. Dus dat moet ook gewoon kunnen en dat kun je niet door asociale mensen laten belemmeren. Het is op een paar plekken misgegaan waar gewoon voetbalhooligans klaar stonden om de zaak te verstoren. En de intocht van Vlinier is nog een soort te dwaan. Ze had de doneeractie voor de blokkeervriezen al meer dan €200.000 opsmieten. Het geld is bedoeld om een mogelijk heger beroep mee te bekostigen. De zo'n blokkeerders waren op 9 november veroordeeld tot werkstraffen. Boegbeeld Jenny Douwers kreeg met 240 uur de heegste straf. Zij maken hier duidelijk dat ze haar onrechtvaardig behandelen viel door de Nederlandse steert. Jenny Douwers wil daarom een klacht indienen bij de Rie van Europa. Waarom? Naar de intocht van Sneun in Ljouwert. Toen moest de politie ingrijpen doet een groep die zij aanhanger van Sportclub Cambuur te wezen, de groep anti-Zwarte Piet demonstranten bezocht te provoceren. De voetbalclub komt daarom uit met een reactie. We zijn een voetbalclub en hebben zowel supporters op de tribune zitten die voor zijn en die tegen zijn. Wat dat betreft zijn we een afspiegeling van de maatschappij en hebben we respect voor beide standpunten. Bij het voorval van afgelopen zaterdag zijn we geen partij. Dat is een openbare orde-aangelegenheid en de club is ook niet betrokken bij de organisatie.